Zeg, de feestdagen komen eraan, hè? Ja. En ja, we willen lekker wat lekkers. We krijgen de kinderen op bezoek. En dan wil ik toch iets speciaals klaarmaken. Nou ja, dan is het natuurlijk helemaal perfect nu in de wildtijd. Mooi stukje hert waar je een stoofschoteltje van kan maken en dan laat ik een leuke twist zien. Ja. En natuurlijk het dry-aged vlees wat bij de Plus heel mooi is op dit moment. Entrecote. Zal ik even voor jullie een briefje maken? Ja? Kijk daar zo. Ja. Nou ja, we hebben de boodschappen gehaald. Dus, Ja, keurig. Nou, ik zie Wat het. bij je? Ja, mooi. Alsjeblieft. Ik ga aan de slag en dan zie ik jullie zo meteen in het restaurant. Oké, dankjewel, Ja? hoor. Keurig, dankjewel. Ja. Bij dit gerecht beginnen we met het stoofvlees. Dat heeft zijn langste tijd nodig. Daarna gaan we over naar de entrecote en we eindigen bij het frituren van de paddenstoelen. We beginnen met het stoofvlees van hert. Mooie hertenpoulet, een bouquet bestaande uit wat selderij, wortel, ui, kruiden en een mooi stukje kruidkoek waar we mooi op smaak worden. We voegen er wat rode wijn aan toe voor het geheel en dan kunnen we het lekker laten stoven. Als de pan warm is, voegen we de boter toe. De boter laten we licht uitbruisen, waarna we het vlees kunnen gaan aanzetten van hert. Nu voegen we rustig het vlees toe. Het vlees wordt aan alle kanten dichtgeschroeid. Dit duurt enkele minuten, waarna we vervolgens verder kunnen gaan met de volgende ingrediënten. Het vlees is mooi dichtgeschroeid en we kunnen de toevoeging van de volgende groenten gaan doen. Ik heb nu op dit moment de wortel, de knolselderij en de ui toegevoegd. Dit laat ik even meegaren, waarna ik de kruiden eraan toe ga voegen. Bij een mooi stoofgerecht is natuurlijk laurier en kruidnagel een mooi onderdeel van dit gerecht. Ik voeg graag kruidkoek aan dit gerecht toe omdat het een mooie volle smaak geeft aan mijn gerecht. Het gerecht gaat nu aan zijn stoofproces beginnen en dat doet hij natuurlijk in dit geval een mooie rode wijn. We blussen het gerecht af en plusminus gedurende een 1,5 uur laten we op een lage temperatuur het gerecht zijn werk doen en zorgen daarna dat het vlees helemaal door en door gaar is. In de tijd dat het stoofvlees staat te pruttelen richten we ons op het dry age. Dit mooie stuk vlees doen we om en om bakken en elke kant 2 minuten. Daarna zetten we te rusten in een oven op plusminus 65 graden. We bakken de entrecote in een niet al te grote pan. Dat doen we omdat de omliggende ruimte die vrij is in de pan anders verbrandt en daardoor in wezen het vlees eventueel een brandsmaak kan overhouden. Voor de kwaliteit van het vlees te waarborgen doe ik het peper en zouten later. Het vlees is aan beide zijden al mooi aangebraden en we gaan het vlees even te rusten leggen op 65 graden. 65 graden is een mooie temperatuur om het vlees niet te droog laten worden en ook niet te laten doorslaan. Het stoofvlees is zover. We kunnen het gaan afvullen in een paar bakjes. Dit is trouwens ook leuk om het dag van tevoren te maken. Dan is het stoofvlees wat meer doorgetrokken en dan kunnen ze zich tijdens de kerst weer op andere dingen richten. We gaan nu de ham toevoegen op het stoofvlees. Dit doen we om te voorkomen dat het bladerdeeg wat we hierna op gaan doen in contact komt met het warme vlees. Dit zorgt er anders voor dat het rijzen van het bladerdeeg tegen wordt gewerkt.
bladerdeeg halen we uit de verpakking, waarna we kunnen kijken dat we het mooi op maat kunnen snijden. We maken er een klein gaatje in, waardoor de stoom van het stoofgerechtje kan ontvluchten. We gaan nu het bladerdeeg aanbrengen op de bakjes. We drukken het licht aan en zo meteen gaan we het nou bestrijken met een beetje eidooier. Als laatste, alvorens het bakje de oven ingaat, bestrijken we het met eigeel. De oven zetten we op een temperatuur van 200 graden gedurende plusminus 10 minuutjes. Dit is ook wat mooi om het daags van tevoren al te bereiden. Vooral met een kerstmenu is het wel belangrijk dat er bepaalde handelingen al eventueel van tevoren kunnen gedaan worden. Ik haal nu het vlees uit de oven en zet de oven door naar een temperatuur van 220 graden. Dit is voor de bakjes met stoofvlees. Ondertussen houden we de entrecote even warm onder een stukje zilverfolie. De entrecote staat mooi onder de aluminiumfolie en we hebben de potjes mooi in de oven staan met stoofvlees. We kunnen nu verder gaan met het maken van een tempura beslag voor de paddenstoelen. Tempura kun je met water maken, maar ik gebruik liever spaarrood. Dit doe ik vanwege het feit dat het spaarrood bevordert dat het een mooi krokant korstje wordt. We doen een klein beetje tempura bloem in een bakje. Al roerend maak je dit geheel tot een mooi beslag. De verschillende champignons die we hebben, gaan we vervolgens deppen in het beslag en daarna frituren. We hebben shiitake, we hebben champignons, we hebben oesterzwam. Als je de paddenstoelen hebt ingedept in het tempura beslag, kunnen we ze gaan frituren op 190 graden. Je kunt de paddenstoelen een paar keer draaien, zodat ze van alle kanten mooi gebakken worden. Met een goede minuut zijn de paddenstoelen ook gaar. We zouten het gerecht niet traditioneel met peper en zout, maar we doen het een keer mooi met anders. Knabbelspek. Even fijn hakken. Na plusminus 10 minuten, de oven op 22 graden, kunnen we de stoofpotjes eruit halen. Oh. Als vervanger gebruik ik inderdaad geen zout, maar mooi het knabbelspek. Dit heeft zout en peper al van zichzelf. En het geeft een mooi crunchy geluid bij het eten. De paddenstoeltjes zijn nu mooi in tempura gefrituurd en licht gezouten. Deze kunnen er los langs geserveerd worden. Bij het hoofdgerecht serveer ik het stoofpotje als een bijgerecht erbij. Het kerstgerecht is eigenlijk nu klaar om opgediend te worden. Dus kijken wat we erbij gaan drinken. Jan, ik heb deze keer een Esser meegenomen, Pinot Noir uit Amerika. Full-bodied en flink wat kruiden. Dus die kan dat stukje vlees stevig kracht bijzetten. En ja, er zit wat fruit in, lekker voor het stoofpotje. Keurig. Ik denk dat het een goede combinatie is. Kijk, een mooie wijn voor de kerst. Zeker. Ja. Nou, voor een heerlijke maaltijd en fijne feest.
Bij dit heerlijke keersgerecht adviseren wij de Helderwijs uit Otters.